Er is de laatste tijd veel commotie geweest om de laagvliegroute 10A hier in Friesland. Wij als FVD erkennen dat vrede en veiligheid niet gratis is en dat onze militairen, ook die van de luchtmacht, een cruciale rol hierin vervullen. FNP en wat andere links georiënteerde partijen hebben vandaag een motie ingediend om die laagvliegroute te gaan schrappen. Wij als FVD denken dat deze motie het belang onderschat van deze laagvliegroute en kijk even mee naar ons betoog. Een protte mensen die denken hier dat vrede en veiligheid gratis is. Voor harren is vrijheid heel vanzelfsprekend. Hierin weten mensen ik heel goed harren jochten te benemen. Echter omgaande de plichten is soms wat lastiger. Gelukkig bestaat er nog een presentatie mensen die hier een uitzondering op binnen. Ze vielen wel dat er een belang is om voor de gemeenschap te strijden. Deze mensen werken voor Defensie. En die ben bereid op elk moment, overal in de wereld, onze vrijheid te beschermen. Als politiek ben we dan ik verplicht juist de vaarwierders, kaders en faciliteiten te scheppen voor onze militairen. Kaders waarin onze militairen zich optimaal kunnen bewegen om haar een goed voor te bereiden op alle mogelijke situaties. We erkennen de zwaarheden van de mensen die onder meer onthuiting komen in de petitie. En daarom willen we graag een advies maken aan de Defensie. Ze zo'n bij het gebruik nemen van de vleenroutes, maar het is al onjoen dat het alleen nog in echt schrijnende situaties zoals maar barrel, laten we hopen dat het net gebeurt. Maar dan zullen ze misschien een alert kunnen uitgaan om te verzwaren dat een mensen en onwennende dat daar wat onrust voortnaam wordt. Goede communicatie is dan wichtig. Tot slot staan we als FVD zeer kritisch tegenover het proces voorafgaand aan deze motie. Leden binnen deze steden hebben meend een beeld te schetsen wat gewoon net klopt. Een beeld lijkt het of Defensie het leuk vindt burgers te pesten met het geluid van de F-34. De provinciale staten had, zoals bij Els niet bekend, net het voer om het beleid van Defensie te bepalen. Dit steen om willens en wetens een verkeerd beeld te poneren. Dat is zeer ongepast en daarom zult het sieren als dit college om bovenstaande redenen deze motie te zullen afkeuren. Deze motie in alle haar stampij is en nog wordt maken, geniet op geen enkele wijze uw respect. Wie als FVD nemen hier dan ik nadrukkelijk afstand van. Tiergetaan.